Kijk, de Stirlingmotor die draait. Geweldig. Op advies van Nico KQP, die zei van nou zet hem op een glas met warm water. En inderdaad, hij draait. Ongelooflijk. De onderste is de verdringer en rechts dat is de zuiger van het ding. En Martine, die ik met één hand in bedwang houd, die vindt het machtig interessant. Ja, dit is geweldig. Ik vind het echt leuk dat hij draait. Waanzinnig. Dit is toch helemaal geweldig. Oh, oh, oh. 12 euro. Wat een hoop lol voor zo'n klein bedrag. Via AliExpress. Ja, je kunt er vast niks mee aandrijven, maar hij loopt. Hij loopt en hij loopt hartstikke goed. Het is echt helemaal magnifiek. Nou, dit is leuk zeg. Tjonge, jonge. Let dit niet op mijn door kattenneusjes beduimelde ramen. Die zijn vast niet helemaal doorzichtig, maar het gaat om de demo. Ik zal eens even kijken, misschien kan ik het geluid wel horen maken. Hij is bijna geruisloos. Maar hij doet het, hij doet het. Ha. Wie had dat gedacht? Ik denk van nou, we moeten het eerst nog zien. Hij blijft ook gewoon lopen, het is niet dat hij heel snel stopt ofzo. Ah, dit is hartstikke fantastisch. Niet dat je er echt wat mee kunt, maar het is heel leuk. Ik had hem op een theedoek gezet om nog even af te koelen. Maar dan blijft hij toch ook nog een minuut lang zeker doordraaien, dus dat is ook wel lachen. Kijk, tot hij helemaal afgekoeld is. Het is behoorlijk warm vanwege het warme water natuurlijk, maar hij blijft echt nog heel lang doordraaien. Zo, en nu stopt hij. Nog een half slagje. Oh, fantastisch. Oh, wat is dit leuk zeg. Ik zou je hier iets mee kunnen? Zou je hier elektriciteit mee kunnen opwekken? Dat is een vraag die meteen opkomt. Een praktisch nut. Zou ik in China voor 100 euro of zo een ding kunnen kopen wat een dynamo kan aandrijven? Daar ga ik naar op zoek.